Na ruim 2 jaar werken met meer dan 2000 werkuren is zondag in Kessel het Kapelaanspeetje officieel geopend. Het is een pad geworden dat moet dienen als stilte- en bezinningsplek vanuit de kerk naar de Maas. Nou, Ton Fransen die kwam een aantal jaren geleden al een keer bij mij met een idee om daar iets te doen. En uiteindelijk is het is een beetje verzand tot een jaar of 3 geleden. Toen kwam Ton weer opnieuw met het idee van, goh, zullen we eens kijken? En toen zijn we het eigenlijk samen op gaan pakken. Eigenlijk dat idee is van rond 2000 al. En hebben we een aantal vrijwilligers eigenlijk een paadje achter het kerkhof op willen knappen. Wat eigenlijk een stilte- en bezinningsplek moest worden. Nou, en daar hebben we eigenlijk, dat is nog bijna 2 jaar geleden. Dus zo lang zijn we er eigenlijk al mee aan de slag. En dat is allemaal met vrijwilligers gebeurd. Nou, aangezien het een stuk terrein is van de kerk en er ook een budget vrijgemaakt moest worden, was mijn belangrijkste rol in het begin daarin daar een budget voor te maken. Wat gaan we maken, hoe gaan we het maken en vervolgens ook het parochiebestuur, het cluster en het bisdom daarachter achter het plan zien te krijgen. De smalle strook grond lag vroeger achter de voormalige kapelanie tegenover de kerktoren en diende oorspronkelijk als groentetuin voor de kapelaan. Vandaar de naam Kapelaanspeetje. En het was toch wel heel veel meer werk als we gedacht hebben. Maar hij neemt eens gemeente met en we hebben een goede bouwkundige erbij, dat is Wim Seelen. Die meende dat er nog een halve diek moest komen van 63 meter. Nou, ook die hebben we gemaakt. En zo is dat eigenlijk project steeds verder gegaan. Ik weet ook nog dat ze met de Maasboulevard waren, dat ze zeiden, we hebben nog wel een paar banken over. Ja, zei Jacques, wat doen we ermee? Ik zeg, die hoeven we niet, die bank. En uiteindelijk hebben we van de dok echte hele mooie banken gekregen. Dus dat is allemaal goed gekomen. Wij oogsten vandaag in de opening van dit Kapelaanspeetje openen wij een plek die al door pastoor Verhaag werd gedroomd. Als een plek ook van stilte en bezinning. Als een plek waar mensen die niet alleen ons kerkhof komen bezoeken, maar gewoon hier langslopen, langs deze Maasboulevard, deze prachtige plek, ook een plek kunnen vinden om even stil te staan, te zitten, te genieten van deze plek en ook zich te bezinnen over hun leven. Onze vorige pastoor, Louis Verhaag, die vond het een prachtig plan en die heeft dat ook behoorlijk gepromoot. En uiteindelijk zijn we in de zomer ergens van 2020 zijn we gestart met de werkzaamheden. Terwijl we toen eigenlijk nog niet wisten van, ja, hoe gaat het nu precies worden? Het was nog 1 oerwoud en we moesten maar eens eerst zien door alle struiken en bomen zien te komen en dan het plan verder concreet zien te maken. Vandaag is dan de officiële opening van het Kapelaanspeetje, want we vonden toch wel dat dat een keer moest gebeuren. En dat ook iedereen eigenlijk wat makkelijker toegankelijk naar deze plek komt. Maar het moet uiteraard een stilte- en bezinningsplek zijn. En ja, de Maas en het hele ding, dat geeft eigenlijk ook aan dat dat geeft eigenlijk heel duidelijk weer. Een mooiere plek, denk ik, kun je er niet voor bedenken. Op het einde van het pad werd de voormalige openbare begraafplaats in ere hersteld. De Kesselse kunstenaar Piet Gelau heeft uit hardsteen een beeld gemaakt.